Dit is meneer Hammersheim, een Lutherse dominee van de Faroe-eilanden. En waarom is dat nog eens een absolute volksheld? Hij heeft ervoor gezorgd dat Faroërs een officiële spraken op de Faroe worden. Want dat was het niet. Dat was altijd het Deens, want officieel is het Deens grondgebied. Alle openbare dingen moesten in het Deens. En daar had hij te bak van, want hij vond het zijn eigen Faroërs natuurlijk het mooiste. En dat willen gerne gebruiken. Frieken gebruiken om in te schrijven. Maar nog heet, want in de Faroe, dat zit letterlijk dialect-eilanden. Allemaal kleine eilandjes die het min of meer hetzelfde kuiert, maar het net even iets anders uitspreekt. En als je het op de ene manier schreeuwt, dan beginnen ze van het andere eiland te knuipen van. Dat kun je niet lezen en dat is niet zoals ik het zeg. Herken je het? Meneer Hammersheim bedacht dus. Al die dialecten die stamt af van de vikingen, van het Old-Noords wat die leus spreken. Als dat nou neemt en het een beetje bekijkt zoals de IJslanders dat gedaan hebt, want de IJslanders die stamt ook van de vikingen af en het IJslands ook. Als dat nou teruggaat naar die basis en een soort middengrond weer te vinden voor al die dialecten en niet kijkt naar uitspraken, maar naar de gedeelde oorsprong, dan kan iedereen door zijn eigen dialect uitspraken van afleiden. En dat werkt, want daardoor kon het in één keer al de hele Faroe-eilanden beschreven worden op één manier, zodat iedereen het kon lezen en er zijn eigen dialect van kon afleiden. Daarmee kon het op school gebruikt worden, in het openbare leven, in de media. Feitelijk gaven hij dus de spraken een gezicht op papier, want dat had het niet. Daarmee heeft hij het Faroe een literaire spraak kunnen maken en kreeg het dus veel meer aanzien. Datzelfde principe van de dialect-eilanden hebben we ook in het Neersassisch. Je hebt het Grunnings, die heeft een eigen schrijfwijze. Lezen we nooit, als je niet uit Grunning komt. Je hebt het Stellingwarfs, lezen we nooit. Als je uit Twente komt, lees je niks uit Nachtrook. En als je uit Nachtrook komt, lees je niks uit Salland. En aanzummen. Want dat is een ander dialect, die schreeuwt het aans en kan ik niet lezen en oh wat is toch lastig. Maar als je er nog één oude koepel in de schrijfwijze van maakt, dit niet kijkt naar uitspraken, want dan is overal anders. Maar als je teruggaat naar de basis van het Old-Saxisch en daar één schriftbeeld van kiest, kan daar iedereen zijn eigen dialect van afleiden. En dat helpt met de Nisassische schrijfwijze gedaan, ook voor Duitsland. Dus kijk op schrijfwijze.eu, maak u dat eigen en zorgt dat Nisassisch op papier een eigen gezicht krijgt en geen halfgebakken Nederlands of Hoogduits lik. Laat gaan!